Welkom bij het programma Gewest Friesland, waarin we beelden share van het programma van Gewest. Dat Gewest dat voor de nationale televisie weer vanaf 1965 tot ongeveer 2004, 2005. Maar al je beelden van, al je reportages van de regio in Nederland. Net harde reportages, maar een beetje zachte reportages. En dan kom je, Johan van der Zee, want dat was de meeste van die reportages maken. Dan kom je in 1981 bij de Liekstaat. 50-jarig bestaan van de 16 kwadraat. Ja. Dan dat krijg je ook binnen en dan begin je er onmiddellijk van. Nou ja, de Kapper Bulthuis. Ja. Mooi verhaal. Ja. Daar ben ik nog beelden van. Dat is natuurlijk ook bijzonder. Ja. Polygoon had beelden van Bulthuis. Ja. Nou, daar kun je dan nog wat mee. Er zijn dochters die wel wat over huid vertellen willen. Nou, en dan kies ik nog wat zielen. Dus dat maakt het wel een reportage. Dat maakt het hartstikke leuk. De VARA had het 40 jaar bestaan, nu Stuart, en wij het 50 jaar. Oké, en broek je hem dan beelden van die 40 jaar? Nou nee, maar daaruit weer al duidelijk dat die oude beelden er weer. Ja. En ik weet net dat het in dat hier zou weer, maar we gaan per hier gehad dat wij, als van Gewest tot Gewest, gratis broekmaatje konden van beelden van Polygoon. Ja. Want er moest er redelijk wat van betalen. Ja, want dat is een handel hè, in beelden. Ja. Als je documentaires maakt en dan kom je beelden zien. Oh, dat had ik bezongen, dat ik bezongen. Ja. Ik wil graag broeken, maar dan moest Dan moest er van betalen. Ja, goud, ja. Ging je er sap zitten als programmamaker? Nou nee, want daar is niks mee te maken. Nee. Het is eigendom van, van de NTR, denk ik. Ja. De opvolger van de NTS. Daar betel je wijk voor in deze uitzending om die beelden te laten. Ja. Dus ik heb wel eens, nadat ik opgehouden ben, heb ik van mezelf wel eens wat dingen gedaan. En ik heb wel beelden gebruikt van mijzelf, maar die moest ik wel keerpien. Ja. Dus je mij net samen wat zien laten. Nee. Maar sinds met die sociale media is het zo dat alles wordt er toch opkwakt. Ja. En dan is het toch ik van iedereen op dat moment. Dat zou ik het mooiste wezen, denk ik. Maar, Ja. Maar nee, ik weet dat wij haar, en dus zijn ze nou de krijgt twatting omdat ze zelf die reportage maken. Dus, ja, dan moest dus van die eigen reportages Nou, Bulthuis, de 6 meter, want die vond net de 16 kwadraat met de 6 meter. Daar is letterlijk de 16 kwadraat van maken. Dit was maar eens even zien naar die reportage uit 1981 over de 16 kwadraat. Maar wat heeft scheren nu met zeilen te maken? Alles. Dit is namelijk H. Bulthuis, eerzaam barbier en sigarenwinkelier te Bergen in Friesland. Aan deze man heeft Nederland een kostelijk geschenk te danken en wel het kleine kieljachtje de BM, afkorting van Bergumermeer, de fiets van het water. Bulthuis opende de zeilsport voor de smalle beurzen. De scheepjes zijn niet duur en zeilen voortreffelijk. Hier is de kraamkamer van de BM. Het eerste scheepje werd er gebouwd met primitieve middelen. Een schat van geestelijke en lichamelijke gezondheid is van dit schuurtje uit over Nederland gestroomd. BM in de derde macht. We worden als Ben bitter vaak vice versa van de zaak naar het hinnenhok om ons heid eruit te halen. Daar moest er in de zaak komen te scheren of te knippen meest. Hè? Want heb je graag in het hinnenhok, hè? Ja, wie er altijd aan de gang, hè? Daar had er altijd boordjes daar maken. En ja, als je dan kwam, hij mat komen in de winkel, ja, hou even dat lotje vast, want dan kon je er even verder timeren, hè. Dan, hij is altijd bezig, rijdt mij. Ja, en de boorden in de menie zetten en zo, hè, en lak altijd. De eerste BM die ze in het water brachten, die zitten nog je banken in, maar dan zie je hem op stoven. En zo ben we beginnen we al met stoven.
Ja, alles wat er woe kon er eigenlijk wel. Hè? Dan nou ja, net speciaal op griezelig artistiek, ik wil zeggen, kunstenaar nou net. Maar toch een hele hoop dingen. Hè? Alles wat er woe kon er wel mee zien. Als we wat nodig hebben thuis, dan maken we het ook wel even voor huis. Hè? Iets met uw hobby of zo. Hoe was dat nou in Burgum misschien ongezoen? Oh ja, iedereen kan weer, want dat er in 24 jaar getrouwd weer en het wild is, even een gedicht erop meidje, hè? En nou, dat er weer een rekkerdek weer kleren, hè? Iedereen, ja, iedereen kan weer. Dat weer er reude handen in. Nou ja, die man die kon nooit nee zeggen. En die had er zelf plezier aan om een oor helpen te kennen. Dus op zo'n manier. En in het dwarpek dan ga je meer een gemeenschap binnenkomen. En vooral in een herenkapperszaak. Want dan kwamen de oude mandjes die kwamen betijd, maar ze waren de laatste die er weer uitgegaan. En daardoor kreeg hij natuurlijk zijn gegevens van de revue, zei ik. Als je dan te grimeren moest, hè, dan je moest op het laatste ogenblik kleren, hè? En dan hier het boek in de hand en dit moet nog in de koffer en die proef wel onderleerd, hè? Die wil kleren, zei dan, hè? Ja. En dan wat dit, hier wij zacht en daar wij zacht en we rannen alle keer, de hele familie hier in het spier. Nou, en voeder je, want dat koelde. Ja, je kon gerust dus mem die bleef deerkalm altijd. En dan randen naar de keuken, dan randen we achter haar aan en dan zei maar dan moest ze hem jaren, nou is dat? En ja, dus mem die bleef stiefkalm altijd, hè? Ja. Dat is natuurlijk makkelijk best. Ondernemende man. Ja, en dat er dan voort weer jongens. En dan zijn we ja, alle ja, ja. Maar Rieke er net van weer. Oh, heel dan. Het had hun de Sinten kosten, hè? En ze hebben hier nog wel aardig Sinten en die binnen er al eens. Nou ja, ze hebben nooit te min gaan. Hè? Nee, maar we hebben een rieke jeugd gehad. Ja, ze had wel opmaken toen. Ja, ze had er willen van aan. Ja. Dat is toch altijd goed. En daar kan je altijd op bromsje of zoiets, hè? We zijn dan net zo simpel, hè? Nee, we zijn heel makkelijk. Nee. De Bergumers zijn Bulthuis nog niet vergeten. In de etalage van het pand waar vroeger de kapperszaak was, staat nu een miniatuurbootje dat Bulthuis voor de schooljeugd bouwde. Tijdens zijn leven werd Bulthuis al geëerd. Hij kreeg in 1941 een van de hoogste onderscheidingen in watersportkringen, de zogenaamde Lucassenpenning. Bulthuis overleed in 1948. Op zijn graf staat te lezen: zijn zeilsportvrienden in en buiten Friesland zullen hem nooit vergeten. Zij hebben veel aan hem te danken. Voor alle duidelijkheid, dit is niet de BM, maar de 16 kwadraat. Over de naamgeving is nogal wat verwarring. Het zit zo. In 1923 al maakte Bulthuis een 6 meter lang schip met 16 vierkante meter zeil. Bij grotere zeilen moest in die tijd personele belasting worden betaald. Die zogenaamde 6 meter kostte 250 gulden. Bulthuis wilde een zeilboot bouwen voor 100 gulden. En daarom maakte hij een kleinere uitvoering. Dat was de BM. Maar die boot was als gezinsboot te klein, vandaar dat na het voorbeeld van de oude 6 meter de in 1931 geregistreerde 16 kwadraat ontstond. Kosten toen 350 gulden. Een 16 kwadraat, is dat nou een wedstrijdschip of een toerschip? Nou ja, waar u hierbij staat, dat is dus een vertroeteld wedstrijdschip uit 1968. En hier, zo we hier in Friesland gewend zijn, dan takelen wij deze dingen direct naar het gebruik op, naar ieder gebruik. Maar dat is dus zeer zeker niet alleen een wedstrijdschip. Als u in dit schip wat zou kunnen kijken, in dit schip ziet u geen banken. En als we hier dus in tour varen, dan leggen we wat dikke kussens erin en dan zitten we ook heel erg comfortabel. En als je dus praat over het comfortabele, ja, dan kom je helemaal tot het wezen van de 16 kwadraat. Want daarom is het dus ook een boot geworden die heel erg geschikt is voor toeren. Wat heeft Bulthuis ermee bedoeld? Bulthuis die heeft dus vast en zeker in eerste instantie de toerboot bedoeld.
Want in die tijd werd zo nu en dan werd eens een keer een wedstrijdje gevaren. Erg regionaal, eigenlijk in de buurt van Bergen. Daar leefde hij en daar had hij dus ook zijn interesse in eerste instantie. Maar een toerboot, al 16 kwadraat, je kunt er van alles mee. Hè? Als je wilt, je kunt er met z'n tweeën heel comfortabel in slapen. Een tent erover. Heel vaak hebben we met z'n vieren erin geslapen. En in de oorlog waren we ondergedoken. En dan sliepen we hier voorin. Dan kon niemand wat zien. Die zag dus een boot aan de wal liggen. En ja, daar lag dus wel iemand voorin, maar daar kwam mij niet zo gauw bij kijken. Nou, u heeft er ook met 25 mensen in gezeten. Ja, we hebben in de oorlog een keer met 25 jongens en meisjes zijn we de Pikmeren op en neer gestoken. Hè. Dat is een van die Indianenverhalen. En jammer genoeg hebben we op dit moment voor het gedenkboek, voor dat soort verhalen, ja, gewoon te weinig geld gehad. Hè, want dan is het boek veel dikker geworden. In het jubileumboek De Gouden 16 kwadraat komen veel wedstrijdzeilers aan het woord over hun geliefde schip. De grote groep toerzeilers is anoniem gebleven. De 16 kwadraat, hier met wedstrijdzeiler Wiebe Kort aan het roer, is een enorm populair schip geworden. Er zijn 4300 geregistreerde wedstrijdboten en vele duizenden toerboten. Veel zeilscholen zeilen er mee, omdat die bijna nooit omslaat. Vaak is de romp dan van polyester en mag je eigenlijk niet meer van een 16 kwadraat spreken. Bij jachtwerf Van der Meulen in Sneek bouwen ze meestal zware eikenhouten schepen die op de beproefde wijze worden rondgebrand. Toch worden daar ook 16 kwadraten gebouwd. Een ogenschijnlijk veel eenvoudiger manier van bouwen volgens de zogenaamde bulthuismethode, bedacht om het schip zo goedkoop mogelijk te houden. Takkenbossen noemden de Hollandse scheepsbouwers deze boten aanvankelijk. Ten onrechte, zoals gauw zou blijken. Nou, je hebt net gezien dat wij deze lat geschaafd hebben. Die hebben we pas klaargemaakt. Hier staan dus afgemerkte plaatsen waar de spijkers komen. Dat is op die lange tafel dus gebeurd. Het is niet alleen een kwestie dat die lat glad geschaafd is daar bij die behandeling. Maar die is ook onder een bepaalde zwijhoek is die geschaafd. Ik kan u misschien even te verduidelijken wat dat precies betekent. Ik heb hier zo de latten zo wij die dus van de zagerij krijgen. Die zijn van alle kanten zijn die dus haaks. U ziet dat ze 2 centimeter breed zijn, maar verder zijn ze gewoon haaks. Zoals je hier kunt zien is het spand rond. Daar worden die latten op bevestigd. Dan ziet u dat die latten dus aan de buitenkant kieren. Dat is dus onder de zwijschaven. Om de lat dus aan de binnenkant zowel als aan de buitenkant sluitend te krijgen. Wanneer ik deze dus tegen het spand aanzet, dan ziet u dat ze allebei tegen het spand aanrusten, maar dat wel de naad aan de binnenkant en aan de buitenkant gesloten is. En dat is de kunst? En dat is, ja, dat is wel de kunst. Dat moet op het oog gebeuren. Het is gewoon een vlakke schaaf en dat moet op het oog gebeuren. Hoe lang doet u over zo'n 16 kwadraat? Nou, de romp, ik noem de lattenbouw zoals dit hier is,
moet je berekenen dat de romp in 3,5 dagen in elkaar zit. Kijk, een romp heb je gezien, dat gaat vrij vlot, maar het afwerken dat vergt wel de meeste tijd. Als je ziet de schuurlijst en het voetlijstje op dek en vooral de kuipranden bijvoorbeeld, dat zijn allemaal dingen wat toch erg veel tijd vergt. En het lakwerk, dit schip is ook toch zeker 7 maal gelakt. Dat al met al zit er toch een week of 6 ongeveer in met 2 man. De 16 kwadraat, ooit de fiets of de theefort onder de zeilboten genoemd, is nog steeds erg populair. Maar net als fietsen en fortjes is ook de 16 kwadraat duur geworden. Een wedstrijdschip kost al gauw 20.000 gulden en daar zou Bulthuis van geschrokken zijn. Toch is het morgen feest. Er zijn verschillende festiviteiten. De commissaris van de Koningin die zal het admiraalzeilen afnemen. Dat gebeurt op Hemelvaartsdag om 2 uur. En verder zijn er 4 wedstrijden door 143 16 kwadraten die daarvoor ingeschreven hebben. Er wordt gevaren in 5 groepen. Daarnaast is er nog een wedstrijd van oud-kampioenen. Dat gebeurt op vrijdag. Er zijn kampioenen uit het verre verleden. Als je die beelden zag, ik vond het heel vermakelijk, want het waaide net. Je liet een Wiebe Korte zielen, de nationale kampioen, zeg inderdaad. Maar het waaide helemaal niet. Maar ja, hij moest dan een beetje scheef, dus hij ziet het, ik hult het op de onderkant. Ja. Nee, dat weer heel leuk. Dat is, tussen jekjes Roald Zaatstra, die daar nog de vastzitter. Dus hij zielde altijd mij Roald Zaatstra in de seks inderdaad. Nou, dat weer de man die het maakte dat het bij de VARA. Die zie je bij de VARA erin. Hij wie ook richting populair bij de VARA. Nee, dat zie ik in het bestuur zelfs. Die had de verzwaarde de VARA het eerst en later gaan wij dat in. Ja. Nou, en de sekscuraat bestaat nog altijd, want dat is een van de mooiste boten natuurlijk die je bedenken kennen. Dat is, Houtjes. Wat zeg? Houtje, ja, dat moet lakt worden om te leven. Dat was net leeuwen. Er zijn mensen die willen eigenlijk helemaal net een sectorraad die willen dan een polyvaltje vanwege dat lakken. Elke keer weer lakken. Squorje, lakken. Jonge 74, het is we krijgen een hele kwarte reportage. Ik vond het zo singulier dat hij erin zit over een moning lang waar. Ja. Voor mij is het een reclamefilm. Ja. 1964 wie dat, hè? De eerste. 1964, ja. De eerste hier van. In de eerste man al. Ja. Nou ja, dat had de commissie, er weer een commissie die de onderwerpen uitzocht. Ja. Mevrouw Faber, daar zie je het, Kuiper Sikkema zit daarin. Daar zie je het, de pastoor. Nou, daar weet ik de naam niet meer van. Maar de Pomeranten. Ja. En die praten dan met Oskamp, de man die de eerste reportages maken. Ja. En die zijn nou zo'n stadbosbank in. Ja. En die hebben waarschijnlijk connecties in Langwaar gewoon. Notaris Mulder, denk ik. Ja, dat zou mij net verwonderen. Nou, en die had dus... Ja, want die meesten die zo neemt, die zie je in de programmarieën van de Rono, van de radio. Ja. Die bepalen dus eigenlijk het beeld van... Ja, en die doet ik ook om waar, dus zei ze nou hoeven we net meer, gelukkig. Oh, nou weten ze het wel daarin. Nou ja, want die man die dat dan die wist het net. Nee. En die ben op Texel en die me wat. Ja. Dus nee, daar moest een commissie komen om onderwerp. Oké, ja. Nou, hij die duidelijk maar wat. Let maar in Shannon die Pater Hettema weer. Ja? Ja, Alfred Hettema. Oké. Wij zien naar die beelden uit 1964. Het dorpje Langweer in de zuidwesthoek van Friesland. De velen die jaarlijks hun vakantie in het Friese merengebied doorbrengen, kennen het ongetwijfeld. Maar wie er nog nooit geweest is, moet nu eens even goed opletten. Er staat daar aan de Langweerder Wielen een voormalige korenmolen die in 1782 werd gebouwd en nu op initiatief van de Stichting tot Instandhouding van de Langweerder Molen is gerestaureerd en ingericht als vakantieverblijf. Deze restauratie, die is uitgevoerd door molenbouwer Roos uit Leeuwarden, heeft rond 25.000 gulden gekost. Rijk, provincie en gemeente hebben met subsidies bijgedragen in deze kosten, die nu gedeeltelijk worden teruggewonnen uit het geld dat de molen als vakantieverblijf oplevert.
Men kan hier met 7 personen comfortabel wonen. Er zijn slaapkamers en gezellige woonkamers. Er is waterleiding en elektriciteit en er is douchegelegenheid. En de wieken blijven draaien en brengen de opgeknapte oude raderen in beweging die oorspronkelijk de molenstenen over elkaar schoven voor het malen van het koren. De zwikstelling is vernieuwd, er zijn nieuwe roeden aangebracht en de molen is weer kruibaar gemaakt. Een beetje wind is al voldoende om wie hier tijdelijk verblijft in de waan te brengen dat hij molenaar is, zoals zij die hier omstreeks het midden van de vorige eeuw nog hun vak uitoefenden. Lang waar. Ik denk dat ze die beelden gewoon al hien voor een oren reportage of zo, over hoe mooi het ter wijze kan of zo. Ja, ook dat ze show, want het shot er wel mooi uit al. Ja, maar dat weer doe helemaal. Dan Kaamster en dan eerst even het dorp heel goed zien laten en dan naar het onderwerp. Ja. Dat die dingen die eigenlijk verteld waren, zo van, dat is de manier waarop het door. Wij moeten Nederland zien laten. Wij moeten de gebieden zien laten dat het journaal en de orenprogramma's net komen. Omdat het er 4 voort is. Maar daar waren je voor opleiden, zo van samen ongeveer. Dat heb ik nog met mij maken, maar in het begin werd het heel duidelijk. Zo van datgene maken wat het journaal laat liggen en de omroepverenigingen niet aankomen. Maar bist u er eigenlijk voor opleiden verder? Ik ben net opleiden. Ik ga stage doen bij het journaal. 2 mannen. En nou, toen moest ik maar. Ja, maar zat ze bij het journaal die en ze moest niet. Je bent correct net doen. Nee, eigenlijk net. Nee, maar mijn eerste chef, wie ooit onder Karel Enkelaar de tweede man van het journaal was. En door het Enkelaar doe hij voort en toen moest ik nog voor hem een programma betaald worden. Dus dat had ik een van de redenen van het ontstaan van Gewest tot Gewest. Oh, dat zag ook dat in heel Zag je dat? Ja. En de eerste chef, Roel Rensen, dat was een oud beroepspadvinder. En Enkelaar die ook iets van met het padvinderij. En meneer Schutenhelm zeker. En dat was de voorzitter. Dus. Van de NTS. En letterlijk van de NOS dacht ik, maar dat weet ik niet meer. Ja, dus de scouts die gaan u de beelden bezwaren. Ja. Roel Rensen had Roel Ooster nog opleiden bij de padvinderij in Drachten. Dus, Oké. Had Roel Ooster er ook geweest? Die had ik padvinder geweest. Jong? Ja. Nou, dus hoe de padvinderij zit er nog een keer wel eens aan. Want misschien zit er ooit nog wel eens een reportage in van Gewest over de padvinderij in. Nee, ik denk het net. Maar ik denk het net. Nee, want dat had de eerste echt net maken. Dat is vrij duidelijk. Goed, wij zorgen ook een keer weer eens in het boekje van Gewest tot Gewest. Wat voor programma's had er nog meer wie een ontoren weekend.